Goedemorgen iedereen, welkom bij weer een nieuwe vlog. 1, 2, 3, fuck it! Het is vandaag maandagochtend. Ik ga naar kantoor vertrekken. Het is grijs weer. What's new? Volgende week wordt het... Nee, vanaf woensdag denk ik. Wordt het 1 weekje of 5 dagen of zo mooi. En dan wordt het opnieuw slecht weer. Oh. Ik heb vandaag best wel wat last van mijn rug. Omdat ik gisteren super hard heb gekuist. Hebben jullie kunnen zien in de vorige vlog. En it's not good for the belly, wou ik zeggen. Maar ik bedoel dus voor de rug. Maar oké, we volharden. Ik ben ook moe, zoals je kunt zien waarschijnlijk. Aan mijn ogen. Maar hier even een flesje water pakken om mee te nemen. Dan heb ik dan alles. Ja. Oké, vandaag eerst naar kantoor, naar de winkel moet ik ook zeker vandaag. En dan heb ik wat content die ik moet maken, maar dat kan ik gewoon van thuis uit doen. Mijn outfit zal ik zelfs laten zien, maar niks speciaal eigenlijk. Ik heb een zwangerschaps jeansbroek aan van H&M en een t-shirt van, ik denk ook zelfs van H&M. Een two-pack staat erop. Dus dat is mijn OOTD. Oké, ik heb mijn tas. Moet ik nog iets meenemen? Nee. En dan, let's go. Oké, ik ben terug op weg van kantoor. We hebben goed doorgepeerd vandaag. En nu ga ik even naar de winkel gaan. Ik heb honger. Het is ook al middag voorbij, dus... middag. Ja. Maar ik ga even naar de Albert Heijn gaan. Even kijken. Ik ga zo rijden. Want dan kan ik ook eten voor straks halen. Morgen krijgen we nog HelloFresh, maar eind deze week vertrekken we op vakantie. Dus ook zien dat ik niet te veel haal. En dan ga ik voor vandaag even iets halen. En dan hebben we morgen donderdag nog HelloFresh. En ik had ook nog een soep van HelloFresh, dus daar is Celine. Celine was de pakjes gaan wegdoen bij Arlette. Trouwens, mijn papa is vandaag jarig. 9 augustus. Jullie zien deze vlog op woensdag 11 augustus, denk ik. En mijn papa is vandaag 58 geworden. En morgen is mijn zus jarig. Mijn papa is 9 augustus, mijn zus 10 augustus. En mijn zus wordt 22. Amai. Tijd gaat zo snel. Maar ja, oké, ik ben 30. Dus 22 is nog niks in vergelijking met 30. Echt nog in het begin van haar... in de fleur van haar leven. Nee, maar 22, ja. Mijn zus en ik scheelt trouwens 8 jaar. Voor degenen die dat niet weten. Want... nadat ik gekomen was, 2 jaar later, hadden mijn ouders nog een kindje. Maar dat lukte niet. En dan zijn ze begonnen met IVF. En toen was IVF natuurlijk 22 jaar geleden nog niet zo op punt als het nu is. Dus dat duurde allemaal lang. En dan, ja, toen ze daarmee zijn begonnen, was 2 jaar na mij. En dan 6 jaar later is het gelukt. En dan, mijn zus was eigenlijk ook een tweeling. Er was nog een kindje. Maar dat is nog afgestorven. Dus, en mijn zus is er. Dat is wel fijn.
Maar bij IVF komt dat denk ik wel vaker voor, tweeling. Dacht ik. Ik weet niet. Correct me if I'm wrong. Maar ook omdat ze meer eitjes en celletjes en zo terugplaatsen, is die kans denk ik groter. Maar ja, oké. Dus vandaag met papa. En we kunnen niet samen vieren, want mijn papa en mama zitten alle in Italië. Die zijn eergisteren nacht vertrokken. Die zijn gisterenochtend aangekomen. Zondagochtend zijn die aangekomen. Dus gisterenochtend. En die zitten daar al een week voor ons eigenlijk. Samen met mijn onkel Massimo, tante Sylvia en dan mijn nicht Stephanie, Sander, haar vriend en de twee kindjes, Louis en George. En mijn nicht Stephanie is ook zwanger trouwens van haar derde kindje, een meisje. Dat is ook wel fijn, want ik heb die door corona en zo allemaal niet meer gezien. Dus nu zijn we samen zwanger. Zij van haar derde, ik van de eerste, maar dat is wel fijn. En ze zitten daar nu al en de zaterdag die nu komt verhuizen die van huis en dan komen wij ook aan. Dus dan hebben we nog allemaal samen een week met ons allen, met mijn ouders, mijn tante en onkel, mijn nicht, de kindjes, mijn vriend en zo. Dus dat gaat wel heel fijn zijn. Dat is meestal de groep als we naar Amerika gaan bij Pasen, is dat eigenlijk altijd. Als er een onkel of zo meegaat, of een nicht en zo, dan is dat altijd met hun. Dat is zo onze America gang. Eigenlijk ook Italië gang, want mijn ouders gaan ook elk jaar met hun naar Italië. Dat is mijn papa, zijn zus en schoonbroer. Dus ik kijk er naar uit, want ja, nu is dat al. Vorig jaar zijn we nergens geweest en 10 jaar ervoor. Ook niet, denk ik. Ik weet zelfs niet als ik toen ergens ben geweest. Ik denk dat niet. Dat is wel fijn om nog eens allemaal samen te zijn. Oké, ik ben echt aan het ranten. Gewoon puur omdat ik in de auto zit. En dan is dat fijn om tegen iemand te babbelen. Maar ik ga mijn rant afsluiten. Dus op naar de winkel, naar de Albert Heijn. Het is net beginnen regenen. Great. Thuis van de winkel. Ik ga jullie even laten zien wat ik heb meegebracht. Eerst mijn handen wassen. Very important. Still. Allee, eigenlijk was dat altijd al belangrijk natuurlijk. Niet alleen in deze coronatijden. Maar oh. Zeker als ik zo naar de winkel ben geweest, oh, dan ik weet niet. Ik heb me altijd zo'n vies gevoel. Echt, door al die corona dingen ben ik echt zo smetvrees persoon geworden. Oké, nee, niet zo erg, maar toch. Ik denk altijd zo, handen wassen. Oké, let's see. Wat wel naar achter. Het is wel. Wow. Ik ga beginnen met alles wat hier staat. Ik was ook nog heel snel naar de Action, want. Onze Vanish vlekkenspray was op en de laatste tijd knoeit Niels zoveel. Echt op elke t-shirt maakt hij een vlek met tandpasta of met eten of ik weet niet wat er met hem is. Maar die zal misschien denken, ik geef Alisa al wel werk zodat hij kan oefenen als hij babyvlekken maakt. Maar echt veel vlekken. En dan heb ik nog een onderlaken gehaald voor op het matrasje. In 70-40. Ik had dat 70 centimeter op 140 centimeter. Ik had dat vorige week al meegebracht, maar in een verkeerde maat. Maar ja, oké. Nu hebben we dat dan nogmaals meegebracht voor extra te hebben. Dan heb ik salad bowl Thai tofu. Ik plak het hier. Deze die ga ik zelfs eten, is een van mijn favoriete slaatjes van de Albert Heijn. Vers geperst sinaas, appelsap, sinaas, mango, appel, juice, ananas, kiwi, sinaasappel, spinazie, komkommer, juice. Dan heb ik 2 eetrijpe mango's. Dat is allemaal voor deze week.
Dan voor deze avond heb ik ovenkip, kipfilet, haasje, tandoori en cashew. Deze avond een oven maken met asperges. Ga ik dan maken. Ook nog met wat paprika in de oven, maar dat heb ik nog in de frigo. Dan heb ik peperkoek meegebracht, omdat soms kan ik nog wel moeilijk naar het toilet gaan. Beter als in het begin tijdens mijn zwangerschap, maar ja, voor naar het toilet te kunnen. Dan heb ik een watermeloen, want watermeloen eet ik echt elke dag 3 keer of zo. Dan heb ik ook snacks voor vakantie en zo. Eerst heb ik nog de Alpro soja yoghurt, die is niet voor op vakantie. Dan heb ik Dracula tanden, die zijn voor op vakantie, alleen voor in de auto. Zure kersjes en van die lange matten. Allemaal voor op vakantie. Ook deze lekkoekjes. Lay's Subway chips, die wil ik al zo lang proeven. Allee, sinds dat er is. Maar nergens vind ik die van Subway, alleen KFC of Pizza Hut. Dus nu hadden we die gevonden. En dan nog Crocky Patatje Speciaal chips. Die heb ik al eens gegeten en die was super lekker. Dat is allemaal voor de roadtrip. En dan heb ik 2 keer maiswafels met paprika. Dat is voor Niels op het werk. Ah ja, deze heb ik ook nog niet laten zien. Eat Natural Protein Packed proteïnerepen. Ook voor Niels. En mijn zus was vorige week deze aan het eten van Grace Chocolate Vanilla Protein Oat Bites. En die had me laten proeven en was echt super lekker. En ik heb die ook nog met Berry Burst. En Berry Burst. Deze 2 meegenomen. Dat was ook meer voor Niels eigenlijk dan voor mij, maar oké. Dan heb ik de Flair meegenomen voor mee te nemen op vakantie. Wat hebben we nog? Tandpasta. Ik heb best ontstoken tandvlees. Ik denk niet dat je dat ziet. Allee, best. Het valt mee eigenlijk. Het is wel oké. En ik was vorige week naar de tandarts. En die zei dat ik met deze tandpasta moest poetsen. Gensives Purify. Ah, hier, tandvlees Purify. Oké, dat is dus die tandpasta. Dan heb ik vuilzakken van de stad. Wat heb ik nog voor de katten? Zakjes. Natvoer voor als we weg zijn. Céline en Niels zijn, mama en Patrick komen katjes verzorgen, elk zo om de dag. En natuurlijk als we weg zijn, dan verdienen die wel meer natvoer. En dan heb ik tandenflossertjes, want die waren op. Theo voor Niels, want die was ook op. Ik heb in de auto nog een pak Nalu voor onderweg. Maar dan moet Niels er straks uithalen. Nog kattenzand, want dat was bijna op. Nog een pak Cola Zero, ook voor naar Italië. En nog een pak 1 liter flesjes spawater, ook voor naar Italië onderweg. Maar dat draai ik allemaal niet binnen. Dat doet Niels sinds ik zwanger ben. De zwaardere dingen. Oké, dan heb ik nog voor de katten 2 van die haarbal zakjes voor Milky met eten. Dat is anti-haarbal. Dan zo van die catnip geurende zakjes. Die ga ik geven de dag van vertrek of de dag voor vertrek. Nog, wat is dit? Dental care snacks. Ook voor de katten natuurlijk. En leverworst snacks. En dan nog 2 speeltjes. Dit met zo'n pluimenstaart. Mijn vriend is al aan het kijken naar mij. En dit. Een unicorn en een flamingo. Ik denk dat dat is. Ja. Dus die speeltjes en die snacks. Ja, dat is gewoon. We zijn een week weg. Ik vind dat dan zo zielig.
En dan koop ik hun vaak zo nieuwe dingen en dan worden ze extra hard verwend, zodat ze ons niet te hard moeten missen. Hé, baby's? Ja, hè? Ja. Ja, Milky? Ja, gaat je ons missen? Oh, Milky heeft trouwens weer een snotneus. Ik ga die zelfs eens nog eens in het mandje steken voor aerosol. En gaat jij ons ook missen? Mijn binneke? Ja. Oké, tijd om te eten. Ik ga even iets opzetten, niet het nieuws, want van het nieuws worden we depressief. Oei, nu heb ik YouTube gedaan. Ja, oké. Nee, ik wil Netflix, denk ik. En dan ga ik verder werken. Ik moet nog wel wat monteren. Maar komt goed. En dan nog iets filmen voor een klant. But we can do it. Oké, ondertussen ben ik bezig met content filmen. Het ziet er altijd zo'n rommel uit. Als ik daar aan het doen ben. En hier ben ik even de hoes aan het drogen van het bed. En kijk dit weer. Damn. Man. Welkom in België. Echt de beste zomers die vind je in België. Oh god. Het is echt zo slecht weer. Echt niet normaal. Maar ja, oké. Wel een goede dag om te monteren en content te maken. Dat wel. Ik zie dat de katten eten. Wat bijgeschept moet worden. Maar oké, ik ga even een foto maken. Proberen dit los te krijgen. Voor een klant nog. En dan ben ik wel klaar eigenlijk. Het is nu 16:30. Dus ik denk, ja, ik moet wel nog alles even versturen, knippen, video's draaien. Want die zijn een spiegelbeeld gefilmd. Met de selfiecam. En ik weet dat ze dat niet willen, want dan kun je de verpakking niet lezen. Dus ja, ik probeer terwijl mijn wasrek even omlaag te doen. Ik ga even zo doen. Dus dat moet ik nog doen. Maar ik denk sowieso... Ik denk 3 kwartier tot een uur. En tegen dan is Niels ook thuis. Dus... kunnen we... Ah nee, dat is niet waar. Niels gaat naar de kapper. Wat zeg ik? Niels is nog naar de kapper om 5:00. Juist, wat kan ik helemaal vergeten. Dus ja, ik heb wel nog tijd eigenlijk. Maar daarna, als Niels thuis is, dan kunnen we eten. Kan ik eten maken. En dan kunnen we aan de avond beginnen. Woehoe! Maar eerst nog verder de content maken. Ik heb trouwens... Dit. Ik weet dat jullie dat gaan vragen, want dat hebben jullie gezien. Dat is zo'n klein ringlichtje. Moet je wel in een USB inpluggen. Ik steek dat altijd in mijn laptop. En dat is van de Action. Dat was echt 5 euro of zo. En ik moet zeggen dat ik dat best wel vaak gebruik voor stories. Dat is wel heel handig. Ondertussen ben ik eten aan het maken. Alles in de oven gewoon. Kip, asperges, paprika. En dan ga ik zelfs een zakje rijst. Dat moet 2 minuten in de microgolf. Dat is echt zo handig, deze van Uncle Ben's. Dat is volkoren. Je hebt echt wel veel smaken, maar we nemen meestal volkoren daarin. Ik ga even hier gaan balanceren. En ik heb me even omgekleed. Gewoon een beetje fatsoenlijker in de broek. En gedaan, want Niels en papa komen, trek nog even langs. En ik besef me net dat ik vandaag 21 weken zwanger ben. Oh, 21 weken al. Dat is echt zot. En ik ga eens lezen, want wekelijks staat er zo wat er verandert aan de baby. En dat is wel fijn. Ik gebruik trouwens de app Zwangerschap Plus, noemt die. En vandaag is de baby een aubergine. Allee, in deze week. Een aubergineke. En van een diertje een Malteser puppy. Cute.
Dan kun je ook nog zien van snoep een fruitvlaai. Oké. Dat is de baby vandaag. En eens lezen wat ze zeggen. Hè? Je baby weegt nu bijna een halve kilo. Amai, dat geldt ook voor tweeling. Ja. Je baby beweegt opzettelijk en doet dit om zijn of haar motorische vaardigheden en coördinatie te oefenen. Ja, dat voel ik wel echt. Sinds vorige week voel ik hem echt heel goed bewegen. Niels heeft het ook al een paar keren gevoeld, maar wel minder hard nog aan de buitenkant. Er groeit haar op het hoofdje van de baby, maar de kleur is nu nog wit aangezien het nog geen pigment heeft. Oh, dat wist ik niet. De huid van de baby is gerimpeld en heeft een roze-rode kleur, maar is nog steeds doorzichtig. De ledematen zijn in verhouding, maar je baby is nog erg dun en weegt ongeveer een zevende van het gewicht bij de geboorte. Is dat? Een halve kilo. Een zevende van het gewicht. Ah ja, dat kan. Ja, de hersenen van je baby beginnen aan een periode van snelle groei en ontwikkeling. Je lichaam. Je baarmoeder groeit en bevindt zich nu ter hoogte van je navel. Dat voel ik ook, want ik voel de baby hoger al precies dan een week geleden. Heel raar. Allee, ook nog laag, maar ook vaker rond mijn navel. En dan denk ik, oké. Vooral vrouwen krijgen nu last van beenkrampen. Sommige vrouwen krijgen nu last van beenkrampen. Vooral vrouwen die zwanger zijn van een meerling. Vanaf nu kun je ook melk lekken uit je tepels. Oké. Dat zijn je borsten die zich aan het voorbereiden zijn op de borstvoeding. Als je rugpijn hebt, krijg je waarschijnlijk er nog meer last van. Hip hoi. Je onderrug wordt behoorlijk belast. En een meerling maakt het nog minder aangenaam. Ik heb geen meerlingen. Je fysiotherapeut kan een bekkenband aanraden om de pijn te verlichten. Vooral als je last hebt van bekkenpijn. Mocht je ze nu nog niet eerder hebben opgemerkt, dan kunnen er striemen verschijnen. Crèmes smeren helpt waarschijnlijk niet. Al wil dat niet zeggen dat je dat niet moet gebruiken als je het fijn vindt. Dan kan ik nog geen streamen, gelukkig. Met al dat extra gewicht kun je waarschijnlijk beter geen hoge hakken meer dragen. Dat doe ik al lang niet meer. Lang in dezelfde houding zitten of staan is waarschijnlijk ongemakkelijk. Dus probeer zo vaak mogelijk te bewegen. Kies voor gezonde tussendoortjes met weinig suiker om je gewicht onder controle te houden. Ik ben nog altijd 4,5 kilo bij. Dus dat valt op zich wel nog mee, week 21. Maar ik moet wel zeggen dat ik niet heel gezond eet. Ja, wel mijn maaltijden, maar tussendoor kan ik wel eens snoepen. Maar oké. Ik ga de rest van mezelf thuis lezen. Maar dit is mijn buik nu. Ik moet wel zeggen dat ik alweer 2 dagen niet naar het toilet kan. Dus dat voel ik wel echt als ik niet naar het wc kan. Dat is echt zot wat een impact dat heeft. Dan voelt mijn buik ook echt veel zwaarder en groter. Maar ja, het zal toch zo even zijn, hè? Weet je. Oké, mijn eten is klaar. Ik ga... Ja. Het is goed. Maak nog een heel even verder. Ik ga de vlog hier afsluiten, want als Niels en papa zelfs hier is, dan ga ik niet filmen. En daarna zullen we toch maar gewoon tv zien. Dus hopelijk vonden jullie het leuk. Zeker thumbs up. Laat een leuke comment na. En ik zie jullie snel weer. Doei iedereen.